En een prestatiemelding van Boekje 266 tot het stand 15, Z1 dressuur, 10 winstpunten, 8 jaar nog maar. Element dressuur, ZZ 4 winstpunten. Dat is de eerste zoon van Challenge die in 2014 werd goedgekeurd op basis van zijn fraaie rastypisch exterieur. Op die winst die in de richtingen te imponeren. Alle drie de disciplines boven de 80 punten. Hoogste score in de taakproef. Maar liefst 33 veulens kregen in het eerste seizoen al een eerste premie. Want zijn zonen werden in het eerste jaar al 16 aangewezen voor de tweede bezichtiging. En dames en heren, 9 zonen door het Centraal Onderzoek. En dat is bijzonder. De stipbaar bij Stad de Meskunst Siegerswoude. De kampioen van 2015, Johannes 484. Dit is nog 1 keer, dames en heren. Johannes 484.